Ja, hallo allemaal, dit is Bjorn, oftewel Bliefjes, en welkom terug bij Simbriel. Vandaag, dames en heren, gaan wij weer een multiplayer sessie gaan we doen. En ik denk dat dat waarschijnlijk weer op de op de Engelse server gaat worden. Even kijken. Waar is die eigenlijk gebleven, of is die veranderd naar deze? Zou kunnen, though. Drivers only. Is dit... Waar is EN1 gebleven? Normaal gesproken was hij ook een Engels E, maar ik heb like geen idee waar die gebleven is. Oh, hier. Engels nummer 1. Ik wou net zeggen. Hij moet hier toch ergens zijn of niet soms. Alright. We gaan even een driver doen. En ik wil wel graag passenger doen. Even kijken welke ook niet zo lang is natuurlijk. Dit is met die bullet train. Ik weet niet of ik zoveel zin heb om die te doen. Kijk, een traksje. Ja, een beetje allemaal standaard dingetjes. En zo. Even kijken welke gaan we doen. Ik denk deze. Even kijken, 44. 29. Ik denk dat we deze wel gaan doen. We moeten wel een beetje snel zijn voordat die trein natuurlijk ingepikt wordt. Dan wil ik natuurlijk ook niet ingepikt wordt. Dus yes, we pakken deze trein. En dan hoop ik dat ik nog een beetje weet hoe het ook weer zat met die deurvergrendeling. Want ik heb het volgens mij een beetje hetzelfde ingesteld als Train Simulator. Even uit mijn hoofd. Dus dat zou in theorie goed moeten komen. Dus laten we eens even het spel eventjes laden. En dan moeten we de controle natuurlijk ook overnemen. Zo. Ik wil zeggen, je moet nog wel blijven remmen, vriend. Maar dat heeft hij wel gedaan, dus dat is prima. Oh, is. Beetje rustig remmen mag al, hoor. Oh, you can stop now. Wel een beetje vroeg op het perron, maar dat maakt niet uit. Voor mij heb ik de T-knop gebruikt, dacht ik, om de deuren te openen. Inderdaad, hartstikke mooi. Dan zit ik even te loeren. Zo, cruise control activation, want ik ben namelijk hartstikke lui natuurlijk. Wij mogen hier 120. Klik. Zo, die zit op 120. En dan wil ik wel met maximale snelheid hier strakjes wegrijden. 100%, hartstikke mooi. Deuren die gaan zo dicht als het goed is. Ging dat automatisch? Loop. Ik ben vergeten wat de door close controls waren. Even kijken. Wat doe ik voor de deuren? Door close. Oké. Okay. Zometeen even kijken wat het ook alweer is om hoe je de deuren moet sluiten. Klein beetje vergeten welke knop ik daar weer voor had gebruikt. Controls. Zo, dat moeten we snel tussendoor doen. Vehicle controls, even kijken hoor. Doors, door closed. Is dat, voor mij is dat de O, dacht ik, hè? Voor mij wel. Voor mij heb ik door close daar aan verbonden in ieder geval. Right. Het is eventjes... Bruh. Traffic control is making me delayed. Ja, yeah. Welcome to the game. Bruh. En de G was inderdaad alles weghalen. Oké, okay, nice. Next stop. Of volgende halte. Next stop. Die was gewoon in één keer donders hard remmen. En dan lukt het wel. Tenzij ze natuurlijk in één keer stiekem wat aan de brake curves hebben veranderd. Maar dat denk ik niet. Ook een hele originele comment wel. Bruh, traffic control is making me delayed. Bruh. Nou, ik had wel heel ietsje later kunnen remmen wat dat betreft volgens mij. Maar dat maakt niet uit. Remmen is remmen.
Nou, voor mij was dan Y het openen van de deuren aan de, deze kant inderdaad. Dus even kijken, hoe waren die... ik wil zeggen, hoe waren de camera controls ook alweer? Uitzoomen. Kijk ons dan een vette trein hebben, joh, gek. Oh, dat is print screen. F12. Jeetje, mina zeg, hé. Beetje wakker worden wel, hè? Oh no, are you kidding me? Ik druk op backspace. Yep. Activate the bot. Waarom? Omdat dan de trein weer compleet gereset wordt. Zo. Staat er nog 120? Ja. Zo. De reden dat ik heel eventjes dat deed, is omdat, ja, soms weet ik gewoon niet hoe ik die trein het beste kan resetten. En helemaal in multiplayer vind ik het een beetje, ja, vervelend voor de andere mensen die achter mij zitten bijvoorbeeld, dat ik hun ophoud. Dus in het geval van multiplayer zeg ik van, nou, weet je wat, ik reset de trein even heel snel naar bot heen. Dan wordt de trein in ieder geval netjes gereset. En dan hebben we geen problemen. Dus daarom dat ik daarvoor gekozen heb. Maar ja, we moeten nog wel steeds de SIFA bevestigen. Wat ik trouwens wel jammer vind, en volgens mij... heeft dit spel, dacht ik, geen... integratie voor... hoe heet dat? Voor iets van Track IR of iets in die richting. Auto flashlight, bla bla bla, automatic radio channels. Dat is wel een klein beetje jammer. Zometeen wel trouwens een keer remmen. Want ons volgende station is 1 kilometer hier vandaan. En ik hoop trouwens dat dat na het sein is. Dat is na het sein, dat is mooi. Ik kom altijd heel erg lekker, hoe noem je dat? Sportief rit ik altijd de stations binnen. Je kunt best wel laat remmen met deze trein, hoor. Dat is echt niet zo'n heel groot probleem. Kijk, ik ga nu met één simpele rembeweging. Ben ik gewoon in één keer gestopt. Dus ongeveer bij 700 meter. En dan met 75% een beetje remmen. Dan kom je er eigenlijk wel met deze trein. Dan hoop ik alleen wel dat we zometeen een klein beetje geluk hebben dat de sein voor ons nog op groen wil gaan. Want ik heb ook geen idee of er momenteel iets voor ons zit. Ik had eigenlijk de... hoe heet dat? De webbrowser even moeten openen. Had ik kunnen zien of er iets voor ons rijdt, ja of nee. Maar ja. Heb ik natuurlijk weer niet gedaan. Nou, en dan in ieder geval niet vergeten om dus te unlocken, of te locken juist. Zo. Oh, er komt wel iets voor ons langs. Nou ja, misschien dat we die eventjes voorrang moesten geven. Dat we daarna de reguliere baan op mogen. Dat zou wel het mooiste zijn namelijk. Ik zou zeggen, come on, turn green, please. Of in ieder geval iets waar ik wat mee kan, maar... Ik ben bang dat we een beetje pech hebben, though. En wat is nou de $1 million question? Met andere woorden, waarom worden we hier tegengehouden? Want we hadden eigenlijk
hadden wij zo meteen in. Even kijken, we moeten om 12 op het station zijn. Het is nu 10. Ik zou zeggen, in theorie hadden we hier hopelijk wel gewoon door moeten kunnen gaan. Laten we eventjes de webbrowser erbij pakken. Even kijken. Simrail Map. Oh, er komt hier nog een andere AI-trein voorbij. Ik hoop dat het dan te maken heeft met deze. English 1. Enter your train number. De 19975. Oh. 19975. Yes, that's me. Yes, there we go. Laat maar zien. Ah, kijk, hartstikke mooi. Kom op, gekke map. Laat me even zien. Laat me eventjes meezien als je wil. Kijk, daar zijn we. Hartstikke mooi. Oh, je moet niet de map inzoomen. Je moet alleen maar dit inzoomen. Dankjewel. Niet het spel inzoomen. Doe gewoon alleen die gekke map maar. Dan kan ik namelijk zien waar ik rij. En dat vind ik leuk. Maar ja. Misschien kunnen we er nog eventjes één stuk doorredden. Gewoon even flink wat tractie geven. Ik had hier moeten tyfoneren, maar... Zo, hier moeten we wel even goed remmen doen. Maar als het goed is, kunnen we nog steeds met één mooie rembeweging het station binnenkomen. Oh, die hebben heel veel lui daar. Die lui hebben heel veel lol daar. En weer een prima stopje, al zeg ik het zelf. Zo. Oh, is dit 3? Oh ja, natuurlijk, dat staat zo, hè. Oh god, ja. Even kijken hoor. Waar is 4? Oh ja. Nou, ik vind in ieder geval dat ik hem netjes heb neergezet. Ik ben er blij mee. De deuren weer dicht. Ik vind het wel mooi dat je al punten krijgt omdat je alleen van het station vertrekt. Ja, je bent van het station vertrokken. Heel goed gedaan. Hier heb je punten. Nou, we kunnen ons vaak bevestigen, of niet? Hè? Goeiedag, hé. Even kijken, snuizelbied nog steeds 120. Tyfoneren omdat het een speler is, waarom niet? Of tenminste, is het een speler? Nee, als AI. Nou ja, het gaat om het idee. Het gaat om het idee. Laat hem niet het idee helemaal gaan afkraken, want hè. Voor ideeën is alles ja goed. Oh, hallo auto's. Kan je nog opstaan? Ik kan gewoon opstaan. Gekkenhuis. Dat doe je toch normaal gesproken niet? Oh ja, ik kan met de pijltjes moeten lopen, hè? Oh. Ja, wel gewoon eentje bevestigen. Oh, wij moeten zo remmen, toch? Ja. Volgende halte. Next stop. Kan ik ook vanuit hier remmen, als ik dat wil? Ja, dat kan gewoon. Lol. Oké, de toetsen die werken dus overal in de trein. Dat is wel goed om te weten. Dus in theorie kan ik gewoon zeggen... dat ik hier... Oh, nee, dat kan niet. Damn it. Hier kun je niet bedienen. Chips. Dat is niet handig voor mij, want... je kunt namelijk alleen bedienen... No! Je kunt niet bedienen van het passagiersgedeelte. Had ik mij daar even in vergist. Sorry jongens, ik reed je door. Oh, please stop in time, darn it. Yay!
Oké, nice. Dat was een mooie stop. Oké, je kunt dus niet vanuit de rest van de trein bedienen. Makes sense, right? Je kunt alleen vanuit dit kamertje kun je de controls gebruiken. Als je dat wil. Dus ik kan zeg maar hier staan. Tegelijkertijd gewoon de deuren netjes vergrendelen. En tractie geven. Gewoon vanuit hier. Ik hoef niet eens daar te zitten. Magic, right? Even kijken, hoe ver moeten we nou rijden? 4 kilometer voor de volgende station. Wat leuk. Maar je kunt hier wel lopen, Dom. Kunt hier wel lopen. En ik kan gewoon mijn dingetje bevestigen als het nodig is. Maar goed. Sit down. Woep. En nog steeds met een mooie snelheid van 120 km per ekkies. Oh, dit is eigenlijk een... Dit is een neutrale zone. Maar ja, je hoort ook gewoon verder niks over, hè? Nou, ik zou in ieder geval zeggen, doe me een lol en zorg ervoor dat de signalen in ieder geval voor mij een beetje, ja, groen blijven. Dankjewel. Want ik wil graag in één keer doorscheuren naar het station in. Zoals het er nu naar uitziet, denk ik wel dat wij hier mooi op tijd kunnen komen. Plus dat wij nog eens een trein daar kunnen gaan zien. Ik zie namelijk dat er een trein stilstaat op het station. Waar we... Oh nee, daar komt de trein ons tegemoet. Never mind. Dat gebeurt dus niet. Er komt een AI-trein, komt ons tegemoet. Ik kan alleen niet zien voor welk spoor dat is. Het lijkt op dat hij aan de rechterkant rijdt, maar... Nee, hij rijdt in het midden. Kon ik ook niemand duidelijk zien op de map, door. Toch helemaal gek gaan met je tyfoon, hè? Oei, rem. Het lijkt alsof ik nu en ik weer later geremd dan ik eerst heb gedaan, maar goed. Het gaat erom dat als je er rond de 700 meter remt, dan ga je hoe dan ook op het station staan. Dutch open. Nou, gelukkig hebben we hier een vrij korte wachttijd voor deze stoppen. Het is, wat is het? Dan is een half minuutje wachten en dan worden de deuren alweer dichtgegooid. Dus ik vind het prima. De deuren zijn alweer dicht volgens mij. Voor mij heb je alleen nog steeds geen freecam, of wel soms. Tenminste, dat denk ik. De deur weer lokken. Ik mis alsjeblieft wel een beetje die freecam. Want ik had hier wel graag ergens gewoon like rond willen vliegen of zo. Maar je hebt geen freecam. Slow down, you drive too fast. Ja, sorry. Waarom gaat mijn pantograaf omhoog? Zag je dat? Die voorste pantograaf die ging in één keer omhoog. Heeft dat iets met het wegrijden of met stoppen te maken? Ik heb werkelijk qua geen idee, maar het lijkt me echt wel heel cool als dat zo is. We houden nog wel geel. Wat groen. Dank je. Dat is namelijk het pad naar een station is dan als het goed is helemaal gezet. Zo goed als. ETC is level 2. Nou, daar gaan wij helaas nog niet heel veel voor merken. Gezien wij nog niet met ETC's kunnen rijden. Maar ik heb volgens mij wel ergens gelezen dat de, hoe is dat? Dat de makers wel bezig zijn met het leggen van ETC's. Dus
Dat zou wel een hele coole functie zijn in de game, als je met ETCS zou kunnen rijden. Even kijken. Oké, dat sein is precies rood aan het einde van het perron. Dat is nice. Want dat betekent gewoon dat ik hier met volle kracht lekker vooruit kan rijden. En er is hier een... Nee. Oh, ik druk op F. Is F in één keer remmen of zo? Maar was F in één keer vol in de ankers, of niet? You are approaching the station. Wat? Regen? Hier in Polen? Onmogelijk. En een perfecte stop. We have almost a perfect stop. Even kijken, hoe lang moeten wij hier stilstaan? 1 minuut! Wauw, wat lang. Staan we erop dan. Wee! Dan kunnen wij wel even naar buiten heen, hè? Zo. Oh my god, het regent. Maar nu kunnen wij wel even een hele mooie screenshot maken natuurlijk. G. Bliep. Zo. In de voordeel van het... Ik hoor het regenen, maar ik zie nauwelijks de regendruppeltjes. Ik ga naar binnen. Hallo? Dank je. Ga je ook weer dicht? Ja, dat gaat zo. Enter Le Cabine. Nou, in ieder geval fijn dat die speler die er nou zit ons pad al vrijgegeven heeft. Daar ben ik blij mee. Daar ben ik... Comrade Cool 8. Comrade Cool 8 heel erg dankbaar voor. Tenminste, dat is de user die er zit. En dan komt hier in één keer heel veel trein op dit station af. Dat weet ik wel. Goeiedag, hé. Hop, deuren dicht. Ga rijden. Dank u. Misschien moet je richting schakelen weer naar voren in touwen. Geen idee waarom, maar... Oh, hallo, wat rijdt daar? Nice. Again, ik zie druppels, maar ik zag buiten verder geen regen vallen. Bijzonder. En nog een stoppetje. Ik zag het op de... Wauw. Nou spreek ik zelf 2 keer. Maar ik zei het al, ik zag het op de map, dat hier best wel veel treinverkeer in één keer naartoe ging. Maar ja, ik hoop dat we nog op een stukje rijden waarbij wij zo meteen nog ietsje sneller mogen gaan rijden. Want dat vind ik altijd wel leuk als je iets sneller mag rijden. Die snelheden van 160 km per uur bijvoorbeeld, die vind ik wel mooi. Heb ik aan de cruise control gezeten? I guess. Boop. Yes, speed limit. There we go, daar hou ik van. Als er speed limit omhoog wordt gegooid. Doe dat maar eens een keer in Nederland. 160 op gewoon stoptreingebied. Dat zie ik jullie niet zo snel doen. Op 130, ja? Oké. Okay. Doe 130. Zometeen 160. Ik hou mijn knopje alvast ingedrukt voor 160. Kom maar. Kan niet snel genoeg duren dit. Schiet op. 160, come on. Are you kidding me? Is het toch stiekem 130 gebleven? Nou ja. Oké, dan maar 130 dan. Ik kom niet op het laatste moment aanzetten vlak voor het station. Je mag 160. Want ik had hier al 160 verwacht namelijk.
Misschien alleen voor de elite trein of zo. Maar je kunt wel mooi snel remmen in de regen. Je hebt niet zo heel veel last van wielslip. Deze treinen hebben infinite grip. You're approaching the station. No S. I'm going to brake. Zo. This must be good enough. Toch? Oh, hier kwam wat voorbij. Wat was dat? Oh, een normaal treintje. Oké, de remweg is misschien toch ietsje langer dan ik had verwacht. Maar desondanks staan we toch stil. Zo. Dutjes. Opening right doors. Ja toch? Moet nog doorrijden of wat? Oh. Lol. Never mind. En we kunnen de deuren weer dicht doen. Hallo, reageer eens. Oh nee, ja. Lock the doors. Ik vergeet het gewoon weer. Wat zal er gebeuren als je de deuren niet lokt? Gaat dat gewoon... Brengt dan de hel los? Mijn god, wat zie je trouwens? Slecht. Kun je die ruimte ook niet sneller zetten? Volgens mij niet, hoor wel. Wiper mode. Voor. Wiper mode 1. Kun je de wiper speed nog aanpassen dan? Wiper mode 1. Ik zie niet iets met... Niet zoals kreun, ja. Ik hoor je wel gek. Ik zie niet iets staan hier met... Mijn god, wat een takken weer of niet. Goeiedag. Ik zie hier niet iets staan met wiper speed helaas. Cabin activation, ja. Oh, het is een rekke blokje zo, ja. Oh ja, ik ben wel vergeten naar die pantografen te kijken, hè? Hoe het nou precies zat met die dingen. Nou ja, ze staan nu allebei up in ieder geval. Kijken hoe ver is het volgende... We waren schijnbaar al klaar, dames en heren. Nou goed, dit was hem dan. Ik hoop dat jullie hebben kunnen genieten van deze aflevering. Zowel, doe dan even dat blauwe duimpje omhoog, als tevens een leuke comment voor de volgende keer. En als je graag meer van mijn afleveringen wil zien, kun je dat abonneren op het kanaal. Nogmaals heel erg bedankt voor het kijken en uiteraard tot de volgende episode. Tot ziens. Dag.